Nou jongens, we zijn in Rookburg. Good almighty. Wow. Oh, daar komt hij aan. Op de eerste lancering.
andere sfeer nu met die muziek erbij, joh. Ja. Verschil. Kijk dan jongens, hé. We lopen gewoon in Rookburg. We lopen gewoon tussen de achtbaan hier. Na sluitingstijd van het park. Oh. Dit is weird. Kijk dan jongens. Wauw. Hoe gek is dit? Daar ligt ons hotel. Wacht, de borden staan gewoon nog aan. Ja.
Dat is fantastisch, hè? Nou, hier zit de uitgang van Fly. We lopen gewoon het themagebied hier, joh. Ongelooflijk. Ja, het heet Rookburg of het heet Rookburg, hè? De putten die roken. Oh, kuta, joh. Kijk, daar, kijk, daar. Wat een stilte hier. Ja, hè? Ja. Dag. Echt karretje, hoor. Jongens, dit is echt een moeite waard om dit te doen. Als je van achtbanen houdt, doe dit. Kijk er eens, jongens, hoe dit allemaal gemaakt is.